tijd van het jaar, met deze luchtdrukverdeling en daardoor dit waartype, binnen wij hier in het noorden gevoeliger voor buien van de zee. En soms ook pittige buien. Je hoort gewoon een pittige bui uit het water, maar er weer wat meer buien actief. En dan is het noordelijke pad van de provincie meer gevoelig voor die buien als het zuidelijke pad. Wel, het waar. Joen en vannacht. Een aantal buien of buikers in het kustenwaardgebied met kans op tonger. Maar er zit ik hele droege perioden bij mijn opklaringstemperaturen. Al rond 14 graden. De hegere temperaturen in het kustenwaardgebied. Onder invloed van het milde zeewetter. En natuurlijk de wind van de zee. En die is in het kustenwaardgebied krachtig, krachtig 6. Verder op de provincie houdt de wind hem aardig deel. Morgen, de dag van de dip. We gaan morgen buien. Kans op tonger, kans op windsticht niet buien. Dus een waarschuwing voor de watersport. Daartussen kan toch eens even zinnen. En een temperatuur om er bij de 18 of 19 graden heen. Steeds maar de koelere dag van deze week. De wind uit het westen en het noordwesten waai. En die is krachtig, krachtig 6. Hield voor Bob en de Marren, maar ik voor het wat. Ja. En dus alweer een waarschuwing voor de watersport. En dan terug naar de andere dagen. Het ziet er goed uit. Begin de goede kant op. Waasje, droeg, zinnen en 19 of 20 graden. Toonsje, de simmerwarmte is erom, maar zo'n 22, 23 graden en droeg waar en zinnen en net volle wind. Op vrijdag komt de wind wat meer uit zuid-zuidwestwaai, maar vrijdag een hegere temperatuur. Zo'n 24 graden, kan een plak 24 worden. Dan is volop die simmerwarmte waarom. Maar in het weekend, ik simmerwarmte, maar dan wel kans op een bui. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het simmerwaar zijn.